Lang parkeerders jaren in haas op het lang parkeerterrein te staan. Maar dat zit ook wel eens vol te zien aan de auto's boeten de vakken. Of eilandgasten kiezen ervoor om vergeest te parkeren. In toenemende mate zien wij dat mensen er geen minimaal bedrag voor over hebben om op die parkeerplaatsen te gaan staan en gewoon bij de mensen in de wijken gaan staan, terwijl dat niet de bedoeling is. Oplossing? Alle hazes moeten een vignet hellen om vrij te parkeren. Kosten €2,50. En dat zit gewoon in het verkeerde keelsgat. Ik vind dat die €2,5 misplaatst is. Ik moet daar gewoon niet extra voor hoeven te betalen. Parkeervignet, geen enkel probleem. Goed plan, geef mij zo'n stickertje en geef mij een stapel kaartjes die ik aan mijn bezoekers ga geven, die ze op het dashboard neer kunnen leggen. Van der Veer is sneu een petitie begonnen. Al 370 mensen vinden dat zij nou voor de problemen opdraaien. Dat is altijd zo. In feite, als er parkeerdruk is, dan draaien bewoners op. Dus wij hebben ook gekeken en gewikt en gewogen welke maatregelen de goedkoopste zijn. En het vignet is verreweg de goedkoopste maatregel. De maatregel geldt voor de hele gemeente. Dus ook voor Wienaam op 5 kilometer van de veerbotenterminal. Het is mij niet bekend dat hier parkeerplaatsen ingenomen worden door langparkeerders, weekenden, 3 weken. Hadden we dat niet gedaan, dan hadden mensen uit Wienaam problemen gehad als ze op bezoek gaan bij familie of vrienden in Harlingen. Want dan hadden ze zo'n vignet niet gehad. En aan de andere kant zien wij dat iedere keer als je een maatregel neemt, het probleem zich verschuift. Dus dan hadden we waarschijnlijk in Wenalden wel weer problemen gehad en waren de auto's daar gaan staan.